Vandaag het voetbaltoernooi van de Zeeuwse gronden in Zeeuws-Vlaanderen. 4 teams spelen 7 tegen 7 en ze spelen allemaal tegen elkaar en tenslotte de eerste 2 spelen de finale en de laatste 2 spelen om de 3e plaats. Als het goed is ben ik ingedeeld bij Axel, team Axel. En op welke positie speelt u? Ja, dat is voor mij nog een verrassing, dus dat weet ik straks. Misschien wel in het doel. Nee, dat gaat hem echt niet horen. Alleen hij wil verliezen. Ik ben Daniel trouwens, Daan van locatie Bolwerk. SAS van Gent. SAS van Gent en er zijn maar niet heel veel mensen. En op welke positie speelt u? Positie linksmidden, middenveld. Want dan kan je? Dan kan ik met rechts steekballetje geven. Ik ben een beetje beperkt bij rennen. Team Middelburg. Met? Met Koudekerken samen hebben we een team gevormd. Dus dan, En op welke positie wilt u spelen? het liefst centraal achterin en dan laatste vrouw meestal. Dus ik hoop de ballen weg te halen daar zo. Voor kind en jeugd van Zeeuwse gronden. En waar zit kind en jeugd? En Terneuzen dicht bij het ziekenhuis. Ja, op de Kraaghoeve. En op welke positie wilt u spelen? Van achter hopelijk in de verdediging. In het midden, in de center. En u gaat voetballen zo te zien? Klopt, ook dat ben ik naast SPV. Het leuke is dat ik in mijn SPV werk ook voetbal met cliënten. Dus naast het opvolgen van de behandeling doe ik elke vrijdag met een clubje voetbal in Goes. Dus ik ben getraind en ingespeeld en ik heb heel veel zin in vandaag. Ja. Ten slotte, op welke positie wil je gaan spelen? Ja, nou, ik heb veel loopvermogen, dus ik denk dat ik overal een beetje sta. Maar ik vind het wel leuk ook om een beetje voor in het veld te spelen. Dus aanvallende middenvelder of als ze me in de spits laten, dan ook in de spits. Dus we gaan het zien. En dan nu de finale van het toernooi tussen Axel en Goes. Doen! Ja, goed. Die bal daar staan. Hoekje. Nog eens. Hoekje. Ja! Lekker hoor! Lekker! Nou, dan komen we bij de nummer 1. We hebben bedacht, dit is de Zeeuwse Rondencup, dus dit is de cup van Zeeuwse Ronden, mensen van Zeeuwse Ronden, medewerkers, cliënten, familie, vrienden. Ga jij maar? Mag ik er maar ja, alsjeblieft, kan je misschien tussendoor naar de Koudekerken brengen? Ja, dat is